De perimeter was een verdedigingslinie in en om Oosterbeek tijdens de Slag om Arnhem in september 1944. Ik vond het allemaal spannende verhalen vroeger. Toen zijn ze met tanks hebben ze de Westerbouw aangevallen. En daar hadden ze dus die borders die daar lagen, die hadden helemaal geen verweer tegen die tanks. Ze hebben toen bijna de hele boel platgeschoten. De betrokken militairen waren totaal niet voorbereid op de gebeurtenissen die zich daar zouden afspelen. En de inwoners al helemaal niet. We hoefden ons geen zorgen meer te maken over ons bezit, want dat hadden we niet meer. Ik vond het heel bijzonder, ja. Is een van die Engelsen, Albert Willingham, is voor mijn moeder en mijn broertje gaan staan of voor ze gesprongen. In deze podcast nemen we je nog verder mee terug de geschiedenis in.